soms. Ja, we wonen daar vlakbij. We hebben al vast. En kunnen we alleen meteen. Dat kunnen we zo meteen. We kunnen wel eens. Wij hebben een paar, maar wij hebben samen nooit eten gekookt. Dat zijn was ik als vrouw niet gewend. Dus dan gaan we 6 keer van de kerk. En dan eten we brood. Soms ging je altijd naar de kinderen. Maar dan kan je bij van die kinderen soms dan wel weer gehaald. Zijn ze gedaan, nog weet ik wat. Nou ja, het is niet zo groot. Het blijft vaak over. Dus dat is maandag nog warm. Hij is heel makkelijk wat dat betreft met het allemaal.